En mensen die kunnen op die stemmen, want dat is op de kandidatenlist van de FNP. Geertje, wat denk je op welk nummer? 40? Nee, 46. 46. Ja. En waar zit er op 47? Harmen? Ja, Ja. dat is echt weer. Hij en Lotte? Nee, we hebben net laten. Nee? Nee. Dan fiets gewoon de skipper. Je hebt altijd wel wat heger te staan. Nou, dat weet ik niet. Nee. Ik wil net het risico nemen. Maar dat ik dan op thuis stem. Stel, je krijgt al een voorkeurstem. Ja. En dan? Dan gaan we daar mooi zitten. Ja, in dit wat ik even. Ja. Dan gaan we om de Friesland even oppoken. Komt eigenlijk goed. Maar heeft nou echt politieke ambities? Nou, nee, maar ik vind wel... En je hebt natuurlijk een list trouwens, dat snap ik wel. Maar ik vind wel dat we de regio wat meer op elkaar zetten maaien in Den Haag. En dan hebben we hier in Friesland wel bepaalde dingen... binnen voorbeelden van, bij Gleeks alle bregen, we hebben les van die al hier eruit lezen of eruit gaan aan. Maar ja, Nederland had nog volle meer regio's en daarin is het hetzelfde probleem, man. En daar hebben we eigenlijk de FNP daar wil ze eigenlijk voor opkomen. Nou, en ik ben Grutsk op Friesland. Dat is ik net naai of zo. En ik ben Grutsk op cultuur en daarom vind ik het mooi om daar wat voor te budgetten.